Ja, Van der Meer. Ja, Dit wie het hele verhaal. Ja. Dat heet je Sjoerd nou. Ja. Hoe vond je het om te zien? Ik vind het prachtig. Ik vind het, kinderen maar genoegen aan zien. Jij kun je ook goed en zien dat ze gewoon Ja. in je hart Ja, en het is ook net zo dat ik denk, nou, dat lees ik. Nee? Nee, zo werkt het niet. Dat is ook het prettige, hè, dat eigenlijk alleen het werkgebied, hè, dus de borstkas om bij het hart te kunnen kopen, dat is goed te zien. Hè, met de lagers. Voor mijzelf is het ook prettig dat ik niet ook nog eens een keer uw hoofd zie, alleen maar het gebied waar ik moet werken. Hè, dus dat u zegt van, ik heb niet in de gaten dat ik het zelf ben, Nee. dat klopt ook. Ja. Ja. Maar hoe is het nou met jou? Want we hebben dit nou Sjoerd, heel Friesland. Het Sjoerd, heel Friesland is er ook een beetje met Waanderwest. Van nou, hoe komt het met hem? Ik dacht eerst, nou, het door het lang. Maar eerste crisis ik bezitten de band en koffie drinken en wien drinken. Die ik trouwens. Heel goed. Welke Ja. kleur? En toen werd het slecht. En het werd me veel te druk, denk ik. En toen de crisis kwam van bed en ik zat in België, ik ben te oud. Je wint het heertje Het weer. is klaar. Ja, hè? En het is net weer ons West, ontnota. Nou, dat is prachtig. Het is fantastisch. Prachtig. Het is de slagen. En het project is Ja, slagen. het is geweldig slag. Mooi. Elke, hoe sto je nou? Want dan wist natuurlijk de verste verpleegkundige. Hij heeft geholpen met alles. Wist ik blij dat dat dan zag hey, wat een bron opbouwt die jaar de week? Ja, ik vind het echt, en nou ik een skof na deze operatie, omdat meneer Van der Meer werd te zien, dat vind ik heel mooi. En om te zien dat hij weer zo goed opknapt is, ja, dat is het doel wij voor je werkje. Ja. Absoluut. Hey, en want hoe wie dat van jou van de Meer? Want dit wordt dan nu stuurd, hè? Iedereen zit echt letterlijk in je head. Dat wordt er gewoon, we kennen echt erin zien. Hoe weekend mensen die dan nou je vregen? Of wat komt er dan los? Ja, wel, maar ik ben net een soort op het dik geweest. Nee. Maar je vrouw of familie? Ik ben waar net. Nou ja, dan ben wel gewoon niet vrij hoe het gaat. Dus, ja. Spannend. Ja. Mensen vonden het wel spannend. Ja, toch heel kijk? Ja, Je hebt ook wel op afdeling, hè? zeker weten. We hield nog ontwerp en protte reacties kregen. En nou, de social media, die houd ik even in de gaten. En toen zeg ik op Facebook al dat oud-patiënten, maar ik komende patiënten, dat die ik druk aan het reageren wie van, goh, we gaan het zien. En oh ja, dit heb ik mooi maken. Heel leuk, ja. Mooie Goeie reacties dus. En nou, iedereen leefde wat mooi. Jou hebt het zelf vernamen in de supermarkt, jou waren herkend. Maar er was natuurlijk een reden voor potentieel om dit zien te litten. Gewoon litten dat je bij de top 3 zit van Nederland. Maar is dat doel helle? Maar dit is een hertoperatie en het inkijkje? Nou kijk, je hebt op voorhand heb je een aantal zaken waarvoor je denkt dat is goed om dat aan het licht te brengen, letterlijk en figuurlijk. Maar er zijn ook zaken die nu naar voren komen die je op voorhand niet had kunnen bedenken. Die naar voren zouden komen. Zoals? Nou, dat mensen heel veel waardering hebben, niet alleen voor het vak, ja, maar ook voor het ziekenhuis. En dat is ook wel eens goed om dat op deze manier te laten zien. Nou, dat is mooi. Maar je woont net nog wel wat oorzaken tonen, hè? Dat een man van 84, die het fit is en vitaal is, dit prima onkin. Ja. Is dat slagen? Nou kijk, achteraf is het natuurlijk altijd makkelijk Ja. om te zeggen dat het geslaagd is. Hè. Toen ik hier aankwam, zat meneer Van der Meer bij de visagie. Ik zeg, nou, ik heb u nog nooit zo mooi gezien. Maar dat betekent dat de visagist ook heel goed haar werk heeft gedaan. Nee, maar zonder gekkigheid. Het is natuurlijk toch een risico. Iemand op die leeftijd zo'n grote ingreep aan te laten doen. Dus om die reden is het belangrijk dat we elkaar gesproken hebben, hè, op de polykliniek. En voor mij persoonlijk is het ook goed om te proeven hoe sterk iemand wil herstellen. Hoe die mentaal is in feite. En dat zegt Van der Meer zelf hier eigenlijk ook. Hè, het kon hem niet snel genoeg gaan om weer te herstellen.
Nee, maar jou wie wel heel nuchter. Van tevoren, nou kom maar op, je vrouw weer nerveus en maak je koffie lekker slipt. Maar nevens mij dat net heel nauw. Achteruit denk je wel, het is wel pittiger geweest dan dat je dacht, hè? Ja, maar het is wel weer. Wat is weer? Ik ben helemaal niet zenuwachtig. Nee, maar nou, je hebt wel een pittige periode gewoon. Je bent nog eens 2 keer opname geweest, Ja, ziekenhuis. Omdat je weet er net wat het is. Nee. Ik hier het hart weer op een kletter. Nou, dan ben je, dan zit je er weer in. Dat is goed. Nou, voort naar het ziekenhuis. En later week een keer wat benauwdachtig. Dat is ik net goed. Dat wie na de operatie, hè? Ja. Ik ben 2 keer met de ambulance naar het ziekenhuis geweest. Maar Daar vangen ze op en ze zeggen alles weer mooi. En ze zeiden, ja, het is prima. En dat is ik zo. Maar is dat vaker zo, Ilkje, dat mensen toch weer na zo'n periode wel weer eens wat omvalt, hè? Ja, nou de exacte cijfers dat weet ik niet, maar het kan inderdaad wel gebeuren. En dat nadat die het meisje dan nog wat problemen krijgen. Vaak inderdaad hartritmeproblemen. Ja, dat komt wel eens voor. Ja. Nou, en je hebt extra tijd. Want hoe lang koer je er nog verder? Maar nog wel 20 jaar, hè? Zeker. Ja. Hoe pak je dat door? Want ja, je bent 84 nou, het kennen wel. Prototanieren, denk ik. Nou, het zal wel jij er gebeuren en dat ain't ik niks. Maar dan heb je toch dit mooi maken. Hoe zeg je nou echt waarom op deze hele operatie? Het is echt letterlijk en figuurlijk een operatie. Ik hier les en de woord graag al. En zoen je het mensen onrieden, maar jouw leeftijd, die het nog even trouw willen? Ja, dat is dokter een balraad die erover beslist. Ja, maar dat jou zei van, viel jou je 20 jaar jonger? Nou? Ja. Ja? Nou, dan mag toch elke keer nog zo'n naaihaarklep? Ja, maar als ze het net kennen, ze blijven erin, wat dan? Nee. En maar dat krijg je dan wel, die discussie, wordt die makkelijker of moeilijker via het nou? Nou, kijk, iedere patiënt is maatwerk, hè? Dat heb ik al eerder gezegd. En voor meneer Van der Meer was eigenlijk het grootste gevaar. Kijk, technisch zo'n hartklep vervangen, dat gaat wel. Ja, maar het grootste gevaar bij u zat hem eigenlijk in, gaat dat borstbeen het goed houden? Hè? Want de longen bij u, hè, u kunt nog wel eens hoesten en dan ben je eigenlijk voor het mooie iets te zwaar. En als dat borstbeen los gaat zitten, dan zit je aan een wondbehandeling vast. Voor iemand op uw leeftijd kan dat, zeg maar, nou net een brug te ver zijn. Hè? Dus dat is het risico. Dat had ik bij u als grootste ingeschat. Nou, en wanneer openbaart zich dat? Hè? Dat is meestal rond de 10e, tussen de 10e en de 14e dag na de operatie. Dus ik heb nog even extra gekeken hoe het met u was in die periode. U bent goed weggegaan. Hè, maar ook in die periode daarna, toen u de polykliniek was dat allemaal in orde. Nou, en dan denk ik, nou, dan is voor u het grootste gevaar is wat dat betreft geweken. En voor een ander van 85 ligt dat risico misschien weer op een heel ander vlak. Ja. Dus je kunt dat niet generaliseren. Het is echt, iedere patiënt is anders. Dat is allemaal een individu. Nou, we hebben in ieder geval dit avontuur beleven. Mooi hem draaien. Tegen dank dat wij dat jou zeiden van nou kom maar letterlijk in mijn headje en wat er gebeurt. Ja. Ik wens je nog wel 20, nog wel 30 hier. Lekker fietsen. En ik kom nog wel eens even delen in mijn naam op mijn racefiets en dan hek je maar even om.